Ja, ik zeg carnaval is bijna begonnen. Ik zeg proost mannen. Proost jongens. Gezondheid. Hoppakee, daar gaan we. Dit is het nieuwe happening van voor de carnaval, hè? De scepter. En die kun je er een eigen glaasje bier tappen. Of we kunnen hem zo vol tappen. En onderin kunnen de muntjes in doen. Ja, dat wordt het happening. We zien hier zowel Limburg als Brabant staan, hè? Ja, dit wordt van Maastricht tot Den Bosch gedronken. La Bamba en de Gebroeders Co. Hoe zijn jullie bij elkaar gekomen? Nou, ik kreeg een telefoontje van Adrie van den Berg en die vroeg of we een duetje wilden doen met de Gebroeders Co. En daar hebben we gezegd van oké, dat willen we heel graag, maar we willen wel graag Limburgs blijven zingen. Nou, dat vonden ze een goed idee. Hè? Het kwam goed uit dat wij wilden eigenlijk een liedje maken om Brabant en Limburg eigenlijk beter tot elkaar te brengen. Want ze zeggen altijd, ja, het is of Limburg of Brabant. Nou, wij bewijzen dus met Gebroeders Co en La Bamba, met Drink als een Prins, dat het gewoon samen gaat. Wij zingen een aantal regels Brabants, hun zingen Limburgs. En dan gaat volgens mij een perfect dak eraf, toch? Ja. De Gebroeders Co staan toch bekend als de feestact van Nederland. La Bamba toch eigenlijk wel als de carnavalskraker van Limburg. Als je Limburg zegt en carnaval, dan kom je gewoon bij La Bamba terecht. En die jongens kunnen heel goed uitleggen waarom deze. Die hebben vorig jaar het LVK gewonnen. Ja, het LVK, dat is natuurlijk het liedjescompetitie van Limburg. Limburgs Vastelovens liedjesconcours hebben we vorig jaar gewonnen. Daar deden ongeveer 240 liedjes. Ja, 40 liedjes hebben we meegedaan en dan gaat er naar een halve finale. 6 liedjes blijven over en dan komen er nog 19. En we gewonnen. Ja, ja. Dan is het dit jaar natuurlijk gewoon weer een LVK. Ja, en met die Gebroeders Co kan je natuurlijk niet een LVK gaan doen. Dat kunnen we beter alleen doen. Nou, ze staan met 2 liedjes volgens mij in de halve finale, toch? Finale, ja, komende zaterdag nog. Maar ja, dat betekent zometeen 3 liedjes La Bamba met carnaval. Ja, nu moeten we gaan kiezen dan. Hè. Wat lastig. De gemene vraag, wat vinden jullie zelf het leukste eigenlijk? Tactisch om een eerlijk antwoord. Ik heb een van hun nieuwe singles gezien deze week op YouTube. Staat volgens mij het filmpje al. Uit het juiste hout gesneden is geloof ik of zoiets. Nou, dan moeten mensen maar eens kijken even op YouTube. Dus La Bamba uit het juiste hout gesneden. Nou, dan weet je waarom deze mannen de Limburg hoog houden.